Hartelijk welkom bij deze uitzending van ZVL, Omroep Zeeuws-Vlaanderen. We hebben vanavond een speciale gast en een speciaal onderwerp. Ik mag wel zeggen een brandend onderwerp, want onze speciale gast die gaat met ons praten over de brandweer. En onze speciale gast die heet Kees van Lambalgen. Dag Kees, ook fijn dat jij er bent. Dag Hein, dankjewel. Ja, helemaal uit Woudenberg. Zeker, een Ja. hele tocht. Ja. Aangekomen met mooie Zeeuws-Vlaanderen. Ja, zou je iets kunnen vertellen over, om erin te komen, wie je bent, wat je in het dagelijks leven doet? Ja, zeker. Je hebt mijn naam al genoemd, hè. Kees van Lambalgen inderdaad. We wonen inderdaad in het mooie Woudenberg. Onder de rook van Utrecht eigenlijk, zeg maar, Gelderse voor de mensen die Vallei. het niet weten, Gelderse Vallei, Gelderse tegen de Vallei, Veluwe aan. precies. Hele mooie omgeving. In het dagelijks leven mag ik twee bedrijven aansturen als ondernemer. Bouw- en verzekeringsgerelateerd. En daarnaast een hele mooie hobby. En dat is inderdaad de brandweer. Ja, niet zomaar bedrijven, je bent een schade-expert, hè? Ja. Als er ergens een brand of een storm of wat dan ook geweest is, dan kunnen ze jou bellen en dan Precies. Ons kom bedrijf jij met is, je mannen de zaak de hele redden. club, ja. Ja. Calamiteiten 24/7, inderdaad het hele schadeproces, Ja. het herstel bij brand, grote lekkage, storm. Ja. Dat doen wij met onze bedrijven weer terugbrengen in de oude staat. Dus Absoluut. je hobby ligt wel een beetje in de buurt van je werk. Je zei mijn hobby is Ja. brandweer, hè? Precies. Ja. Ja, gekscherend zeg ik het altijd, de visitekaartjes leggen in de oude brandweerauto om af te geven als we ergens brand hebben. Maar dat is natuurlijk niet waar. Dat Ja, dat is Maar, een koppelverkoop. ja, precies. Ja. Ja. Maar het zit wel heel dicht bij elkaar. Ja. Hobby en werk volgen elkaar eigenlijk naadloos op. En hobby is misschien ook een te zwak woord in jouw geval, want het is ook wel een beetje passie, hè? De brandweer, Ja. of niet? Ja, het is Ja. zeker passie. Het is inderdaad je moet een soort brandweerhart hebben, denk ik. Het vergt best wel veel van je. Zit niet alleen maar leuke dingen, maar soms ook minder leuke dingen. Was je als kind al een brandweerjongen? Ja, absoluut. Echt waar? Ja, absoluut. Ja, en met de fiets erachteraan. En wij woonden in de straat waar de brandweerzender gevestigd was. Dus zodra de auto's hard voorbij kwamen rijden, dan werd ik daar al door getriggerd dat er wat aan de Ja. hand moest zijn. Ja. En fiets ik met een aantal buurjongens, fiets ik altijd naar de meldingen toe. En we waren ook slachtoffer bij oefeningen. En we stonden met een koppel van 9 jongens, toen nog 17 jaar waren, bij de commandant voor de deur om ons aan te melden. Dus Zo. dus dat Ja, was... want heel veel jongetjes en meisjes ook natuurlijk tegenwoordig zeker dromen ervan om later brandweerman te worden, maar bij de meesten wordt het niks. Precies. Maar je hebt er werk Blijft van het- gemaakt, hè? Ja, de droom is uitgekomen, zeg maar. Ja. Ja, absoluut. Misschien nog even voor de duidelijkheid, Woudenberg, Katzand, dat is nogal een verschil. Dat is 240 kilometer denk ik of zo. Zo ongeveer Zoiets, wel, hè? ja, absoluut. Ja. Ja. Hoe kom jij in Katzand terecht? Ja, nou, in Katzand hebben wij een hele lieve familie wonen, Hein. En daar mogen wij vaak verblijven. Zullen we het verklappen? Zullen we het gewoon verklappen? Zullen we het gewoon doen? Ja. Je bent getrouwd met een nicht Oma van- Hein. Je bent Ja, getrouwd met een nicht van mij. precies. Dus ik mag oma Hein zeggen. En toen we in Katzand meermaals verbleven, kwamen we erachter dat de brandweer Katzand forse onderbezetting heeft. En dus heel vaak geen gehoor kan geven aan een uitdruk, omdat de mensen er gewoon niet zijn. En toen hebben we ons aangemeld bij brandweer Katzand van luister, kunnen wij jullie nou helpen? Dan horen dat jullie erg krap zitten. Want je vrouw Elisa is ook van de brandweer, hè? Is ook Ja. opgeleid brandweervrouw inderdaad, dus samen Ja. konden we daarin natuurlijk veel voor ze betekenen. En nou, daar werden we met open arm ontvangen. Ik Dat zeg snap altijd ik. gekscherend, de Als rode we er maar loper, vier hadden, ja. precies, de brandweerrode loper werd uitgelegd. En zo sloten we ons aan bij de brandweer in Katzand. Ja. Ja, bijzonder hoe dat gelopen is, toch? Ja. Ja, dat is heel bijzonder inderdaad. Ja. En intussen heb je ook ontdekt, heb ik begrepen, dat de brandweer Katzand toch behoorlijk in een soort achterstallige onderhoudssituatie zit, of niet? Ja, dat nogal. En fors, echt fors. Ja? En ik noem het eigenlijk ook geen brandweerkazerne, maar een veredelde garagebox, oneerbiedig gezegd. Ja. Dat verdient het misschien ook niet helemaal, maar het gebouw is net sterk, maar ook sterk verouderd. Voldoet aan geen enkele norm als het gaat over arbo en welzijn. En Ja. daarvan zeiden we van nou, dit kan zo niet langer, hier moeten we echt wat mee gaan doen. Ja, dus je zet je ook in voor een betere organisatie, betere infrastructuur, nieuwe kazerne. Ja. Nou, in principe kwam het ook al tot de ontdekking dat die hele kleine club mensen niet alles maar kan blijven doen. Dan puk je het kleine clubje wat je al hebt, want het zijn maar 6 mensen terwijl je er 18 moet hebben. Zo. Dus dat is natuurlijk, dat kan niet. Ja, en en daarmee- allemaal vrijwilligers. Allemaal vrijwillig. De brandweer in Nederland is voor 87% vrijwillig georganiseerd. Zo. Dus alleen in de grote steden heb je dan beroepsbezetting.
Neem een Utrecht of een Rotterdam of zulke steden. Ja. Maar de rest is allemaal vrijwillig georganiseerd. Ja. Dus iedereen verlaat huis en haard om inderdaad bij een oproep op te treden. Ik begreep dat je morgenavond in de gemeenteraad de waarheid gaat vertellen over de toestand bij de brandweer. Of niet? Precies. Het is nodig om daar de lokroep neer te leggen. Nee, ik zeg, die huisvesting is echt erbarmelijk. Dus we hebben heel veel huiswerk gedaan van nou, waar staan we nu, waar willen we naartoe? Het hoeft niet allemaal volgens de eisen die gesteld zijn, maar het moet wel in basale dingen gewoon overal aan voor kunnen voldoen. Ja. Het gaat over arbowelzijn. Ja. Dus we gaan zeker bij de gemeente. We hebben al een gesprek gehad met de burgemeester. Die hebben mogen verwelkomen in de kazerne. Dat is fijn. Dus het probleem is bekend. Ja. Maar het gaat niet snel genoeg. Er moet nu echt actie worden ondernomen. Ja, ze moeten Dus, zich een beetje aan hun eigen regels houden, hè? Precies. Als het gaat over hoe, Ja. De veiligheid van gebouwen en de voorzieningen. Nou, dat. En, Je kan natuurlijk ja. niet een ondernemer op zijn vinger tikken dat hij ergens niet aan voldoet Ja. als je als gemeente het zelf ook niet doet. En ja, dat is wel de kritische noot die best genoemd mag worden. ja, En dat proberen we mogelijk ook duidelijk te maken van het wordt wel tijd voor actie. zeker. Dan hoorde ik je net zeggen dat er 6 mensen zijn bij de brandweer Katzand. Ja. En hoeveel mensen zijn er nodig? 18. We rekenen bij de brandweer eigenlijk landelijk met dezelfde rekensystematiek. Dat de bezetting is 6 personen op een auto. Er moet altijd een norm van 300% wordt gehanteerd, dus 18 mensen. En je werkt met vrijwilligers. Er zijn mensen die werken natuurlijk in ploegendienst. Ja. Er zijn mensen naar verjaardag en familiebijeenkomst op Ja. vakantie. Dus je hebt natuurlijk nooit de volledige 18 tot je beschikking. Maar je moet er altijd minimaal 6 hebben eigenlijk. En als je er maar 6 hebt en er is er een op een verjaardagsvisite, dan houdt het op. Dan nou ja, precies. En daarom hebben ze Ja. wel in Zeeland, zeg maar, dat je dat met 4 mensen mag uitdrukken. Dat is eigenlijk een soort van noodgreep. Oh, ja. Maar dat houdt wel in dat je ook al gelijk ondersteuning hebt van een andere auto of van een andere korps. Ja. Maar we moeten echt naar meer mensen om in ieder geval. Ja. Kijk, die 18 zal misschien nooit haalbaar zijn. Maar laten we in ieder geval kijken of we de 10 kunnen halen. En maakt het dan nog uit hoe groot zo'n gemeente is? Want Katzand is natuurlijk een hele kleine gemeente, er wonen 500 mensen of zo. Brandweer Katzand, 500 mensen. Is dat echt nodig? Nou, kijk, je hebt inderdaad 500 à 600 inwoners in Katzand. Maar er verblijven er in het hoogseizoen natuurlijk wel 80.000. Zo. En daar ligt natuurlijk de knijp. Want als je kijkt, natuurlijk de ontwikkelingen in Katzand en omgeving zijn natuurlijk enorm. Als we kijken naar Katzandbad in de laatste 10 jaar, of we kijken alleen maar naar het laatste jaar wat er is gebeurd. Ja. Reguliere campings verdwijnen, er komen steeds meer parken voor terug. Parken willen een bezettingsgraad van 70% gemiddeld over het jaar. Dus het inwoneraantal of het verblijf, de verblijvers, dat gaat zeg maar, het standaard naar 30.000 tot 50.000 per jaar. Nou, dat is een serieus dorp. 80.000 is een middelgrote stad, zou ik maar zeggen. Ja. Precies. En dat brengt ook de nodige risico's met zich mee. Ja. Als je kijkt naar de manier van bouwen, maar alle bewegingen en noem het maar op. Dus, Ik merk het, want ik woon in Katsanddorp. En in het seizoen hoor ik de sirene regelmatig. En buiten het seizoen heel weinig. Ja, precies. Dus, Ja. ja. Ook als je kijkt naar de ambulancedienst, inderdaad, hoe druk die zijn in het hoogseizoen. Dus Ja. echt, in de zomer zijn er natuurlijk veel meer hulpvragen dan in het laagseizoen. Dat is wel interessant. Wat voor hulpvragen zijn er? Wat voor taken heeft zo'n brandweer in Katzand? Je ziet wel een beetje verplaatsing. Vroeger had je heel veel ongevallen, moest je mensen uit de auto's knippen. Je ziet dat met de ontwikkeling in de auto-industrie mensen niet zo snel meer bekneld zitten. Dus dat is vaak niet meer nodig. Maar wij assisteren wel de ambulancedienst bij reanimaties. De ambulancedienst duurt heel lang voor ze er zijn, 15 tot 20 minuten. De brandweer in 6 tot 10 minuten. Dus daar kunnen we best wel verschil maken. Dus we hebben relatief veel reanimaties. Minder leuk, maar heel zinvol. Ja. Maar ook binnenbranden, buitenbranden, hulpverleningen, zeg maar. Dus het is echt heel divers. Ja, je bent ook al eens uit je bed gebeld voor wateroverlast in een appartement bijvoorbeeld, dat soort dingen. Ja, precies. Grote hoofdleiding gesprongen, bovenste verdieping uiteraard. Ja. Dus daarmee de rest van het gebouw helemaal ondergelopen. Nou, Ja. dan heb je een Ja. forse schade. Ja. En wij proberen dan dat te stabiliseren en dan over te dragen. En relatief weinig hoor ik je praten over echte brand. Ja, nou, echte Dat is wel jammer brand. voor een brandweerman. Ja, precies. Ja, eigenlijk wel. Hè. Dat willen we als brandweer graag zien natuurlijk. Nee, je ziet wel dat door de preventieve kant die men zeg maar in het leven heeft geroepen, wordt veel geadviseerd bij mensen thuis, rookmelders. Het wordt eerder ontdekt. De manier van bouwen is veranderd. Dus er ontstaat ook veel minder brand dan een aantal jaar geleden. Dat is landelijk merkbaar. Dat is natuurlijk wel heel fijn, ja. Ja. Nou zat ik te denken, er zijn dus te weinig vrijwilligers, hè? Als je nou mensen zou willen toespreken om ze te motiveren om brandweerman te worden. Stel, je mag op camera. Waarom moet iemand brandweerman worden? Nou, ik denk dat is een hele zinvolle hobby, kan je bijna niet meer noemen, maar die hobby, passie, die maatschappelijk natuurlijk ontzettend betrokken en verantwoord is. Je staat eigenlijk dag en nacht klaar
om je medemens te helpen. Het zijn natuurlijk niet altijd leuke dingen, maar ontzettend zinvolle dingen. Je moet het altijd maar proberen om het te spiegelen naar jezelf. Hoe zou je zelf zo snel mogelijk geholpen willen worden? Ja. En het is een hele leuke hobby, omdat je met een hele mix aan mensen uit de samenleving uit die hobby doet. Je ziet mensen bijvoorbeeld in de plantsoendienst werken, de loodgieter, een directeur, een advocaat. Ja. Bij de brandweer maakt niet uit wie je bent. Je doet hetzelfde klusje met elkaar, ongeacht welke afkomst je hebt of wie je bent. Ja. En dat is mooi in de brandweer. Dat je op die manier dezelfde hobby en passie hebt, maar altijd om de ander te helpen. Ja. Nou, en die ander heeft die hulp ook echt nodig. Dus het is echt een zeer waardevolle en zinvolle hobby. Ja, ik hoor je 2 dingen zeggen. Het is een enorme bijdrage aan de samenleving, want je helpt mensen in nood, hoe dan ook, wat voor nood ook, in allerlei situaties. Precies. En het is ontzettend leuk voor jezelf en de moeite waard, omdat je een sociaal netwerk krijgt van mensen waar je misschien normaal niet altijd mee in contact komt. Precies. Maar die bij de brandweer allemaal voor dezelfde klus staan. Ja, precies. Sluit spijker op de kop eigenlijk, want het zijn inderdaad vaak de mensen die je misschien zelf niet in je eigen netwerk hebt zitten of waar je sociaal niet aan linkt, die je bij de brandweer wel tegenkomt. Ja. En dan zie je dat die mix eigenlijk altijd heel goed klopt. Ja. En je met elkaar, iedereen op zijn eigen manier, sterke manier, elkaar aanvult en aanvoelt. Wat misschien ook zou kunnen helpen om mensen te motiveren, is om iets te vertellen over wat het leukste is dat jij hebt meegemaakt bij de brandweer. Ja, het leukste. Ja, het grappigste en het leukste was eigenlijk wel iemand die dan opgesloten zat in zijn eigen toilet. Oh. En er niet meer uit kon komen. En daardoor familie dan gekscherend en lachend inderdaad de brandweer bij werd gehaald. Echt waar? En we de deur eruit mochten halen om hem van zijn benauwde positie op het toilet te halen. En een keer een hele spannende, dat we met een leuk spel de handboeien mochten losknippen van iemand die er toch iets anders mee bedoeld had dan een arrestatie. Dus leuke spelletjes aan doen. Ja, precies. Ja. En zijn vriendin was weggelopen. Ja, die stond wel schampachtig. Die was de sleutel kwijt. Ja, precies. Dus dat zijn wel de leuke dingen die natuurlijk ook bijblijven en die het ook natuurlijk echt leuk maken. En daar heb je nog een half jaar over. Hè. En de moeilijke dingen? Heb je er ook voorbeelden van? Ja. Wat heb je moeilijk gevonden? Nou, ik heb best wel veel ongevallen meegemaakt met een dodelijke afloop bijvoorbeeld. Dat je dan inderdaad bij je ongeval aankomt en eigenlijk al ziet dat het eigenlijk best wel fors mis is. Mensen uit de auto geknipt moeten worden. Mensen die inderdaad het leven niet meer zien zitten en dat op een bepaalde manier beëindigen. Bijvoorbeeld voor de trein stappen. Daar word je ook bij geroepen natuurlijk. Ja. Vroeger heel veel, nu eigenlijk niet meer. In het gebied waar ik woon, daar lopen treinsporen, dus daar veel bij betrokken geweest. En dat zijn gewoon echt geen leuke dingen. Dat risico loop je hier niet, hè? We hebben geen trein. Nee, precies. Het is hier, die kom je hier zeker niet tegen. En reanimaties zijn niet leuk om te doen, maar wel heel zinvol. Als je dan het verschil kan maken en dat iemand toch met een hartritme naar het ziekenhuis wordt overgebracht, dan heb je elkaar goed gedaan. Ja. Maar ze zijn niet leuk. Ja. Het heeft altijd een verhaal, het heeft altijd een lading. En, dus dat kan je ook wel meenemen naar huis, zeg maar. Ja, dus dat betekent ook dat je wel een soort deskundigheid moet hebben. Je kan niet zomaar bij de brandweer, hè? Dus welke eigenschappen of kwaliteiten moet je hebben om geschikt te zijn voor de brandweer? Ja, en ook dat is wel lastig, want eigenlijk is dat eigenlijk voor iedereen. Want iedereen heeft weer zijn eigen kwaliteiten. Je ziet ook bij bepaalde incidenten dat degene die het aan kan ook zelf die stap naar voren doet. Oh ja. En diegene die het wat minder aan kan, de stap naar achter door blijft staan. En juist door die mix aan mensen, die we net eigenlijk al benoemden, zie je dat eigenlijk heel sterk in elkaar vlechten. Ja. Dus dat de een kan een ongeval beter handelen, de andere sterker bij een inzet van een brand. En je ziet zeg maar dat mengt zich vanzelf op een hele natuurlijke manier. Ja. Dus het niet geschikt kan nog steeds. Je bent ook wel geschikt als je in staat bent om de slang uit te rollen, zou ik maar zeggen. Bij wijze van. Het is natuurlijk ook wel, je moet wel conditioneel natuurlijk goed fit zijn. Vertel. Nou ja, je zou het misschien niet aan mijn figuur zien, Hein, maar het is toch wel... Nee, we hebben elk jaar een fysieke sporttest die we moeten doen. Dat is ook goed voor je conditie bij de brandweer. Absoluut. Je moet de conditie goed op peil houden. En afhankelijk van je leeftijd heb je een periodieke medische keuring, waar ook een sporttest in zit. Dus er wordt ook in die zin natuurlijk wel wat van je verwacht. Dus je moet zeker gewoon goed fit zijn. En met flinke zware bepakking kunnen lopen en zo ook, hè? Precies. Die test met zuurstofflessen en zo. Precies. En die test is ook met 45 kilo bepakking. Dat je net zo'n sporttest, zo'n baan moet lopen. Bij de brandweer hoef je niet meer naar de sportschool. Dan hoef je niet naar de sportschool. Tenminste, als je het wil op peil wil houden, dan zou dat niet per se hoeven, nee. Ja. Dus maar voor de brandweer is, iedereen is misschien heel breed, maar voor de meeste mensen is het echt plaats bij de brandweer. Is er ook geen leeftijdsgrens?
Nee, vanaf 18 jaar is dan, zeg maar. Vroeger was het dan zo dat je bij 55 afscheid nam en dan ging je met pensioen. Dat is niet meer. Zolang je conditioneel goedgekeurd bent en blijft, kan je bij de brandweer actief blijven. En recent zijn er collega's, de laatste die afscheid nam, die was 72 jaar. En toen stopte hij ermee. Maar die was conditioneel nog zo op orde, hadden elk jaar zijn sporttest. Ja. Ja, waarom dan ook niet? Dus dat, Zo. de brandweer is er echt van iedereen en voor iedereen. Maar het is eigenlijk heel breed. Ja. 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 Zwangere? Dat wordt een lastig verhaal. Ja, Toen mijn vrouw zwanger was, inderdaad, daarom denk dan, ik eraan. ja, precies. Als je denkt dat je zwanger bent, dan wordt al eigenlijk dat je afstand moet nemen. Ja. En dat zit ook meer van, stel dat je bij een brand betrokken bent en je ademt toch net een teugje rook in, wat niet de bedoeling is. Ja. Kan natuurlijk heel gevaarlijk zijn voor het ongeboren kind. Maar ook bij ongevallen of scherpe Tuurlijk, delen of dingen. Dus dan is inderdaad, dan ben je als vrouw even 1,5 jaar uit de relatie. Ja. En dan kan je daarna gewoon weer er tegenaan. Stel nou dat er nou iemand heeft zitten luisteren en die denkt wat ik me goed zou kunnen voorstellen. Wat lijkt het me leuk om met Kees samen bij de brandweer in Katzand mensen te gaan redden. Nou, die hebben we hard nodig. Dus, Ja, wat moeten die dan doen? Nou, ik zou zeker oriënteren op wat houdt die brandweer nou allemaal precies in. Hè? En kom nou bijvoorbeeld ook eens een keertje bij ons een oefenavond meelopen. De deur staat altijd open. Ja. En we hebben 1 keer in de week een oefenavond. De ene keer dinsdag, de andere keer donderdag. En dan kan je ook gewoon eens meekijken. Wat doet die brandweer nou precies? Ja. Dus het is ook iets waar de deur altijd voor open staat. Even ruiken of het iets voor je is. Kijken of het iets voor je is. En hopelijk kun je dan besmetten met dat brandweervirus. Ja. En kijken of je dan verder gekeurd kan worden, in de opleiding kan. Dus die deur staat altijd open. En dan hopen dat het vuurtje echt gaat branden. Dat het vuurtje echt gaat branden, Ja. absoluut. Ja. Een leuke kwinkslag is ook wel dat de basisopleiding voor een brandweerman of vrouw is 2,5 jaar, zeg maar nu. Ja. Nu zijn we in Zeeland aan het kijken, omdat we best wel wat problemen hebben met bezetting, zijn er nog andere variaties mogelijk. En nu hebben we eigenlijk zeg maar, sinds kort de brandweerassistent. Dat is eigenlijk een brandweerman of vrouw light, die wat lichter wordt opgeleid, zal ik maar zeggen. Een half jaar in plaats van 2,5 jaar. Oh ja. En daarmee ligt er veel minder druk, ook als je bijvoorbeeld, je hebt een gezin met kleine kinderen, wordt heel veel van je gevraagd. En daarmee proberen we ook drempelverlagend ook weer bij de brandweer de deur open te zetten door ook naar een ander type brandman en vrouw te kijken. Nou, Dus dat, veel mogelijkheden ook dus. Heel veel mogelijkheden. Ja. En Dus wat ik even tegen, want we gaan dit afsluiten. Ontzettend bedankt. Ik denk Graag dat je gedaan. heel veel mensen warm hebt gemaakt. ik hoop het zeer om zeker. in het beeld te Ik hoop het zeer blijven. zeker, ja. Maar ik ga wel even tegen de mensen thuis zeggen dat mocht je nou ontzettend enthousiast zijn geworden en denken ik ga eens even snuffelen bij die brandweer daar bij Kees, dan kan je je melden. Dan kan je een mailtje sturen naar ploegleider.katzand@vrzeeland.nl. En VR betekent natuurlijk veiligheidsregio. Ploegleider.katzand@vrzeeland.nl. En dan gaat Kees je bij de hand nemen om een fantastische brandweerman van je te maken. Absoluut. Dankjewel. Samen thuis. Dankjewel Hein. Kees voor dit fijne gesprek. Graag gedaan. Ook vrienden bedankt. Ja.